De clubleden arriveren in stiel bij het archief. De oudste motorclub van Nederland had heel wat te archiveren. Ontstaan in 1914 en in 1915 organiseren ze al voor het eerst een oversterre toertocht. En nog altijd rieden de motors op Pinkstermanje terug Friesland. De mooiste herinnering is eigenlijk de eerste keer dat ik maar de Friese motorclub ried. Je viel de wien in je gezicht, dat hij in een auto net. En als ik dan die mensen zeg, achter die glaasjes, dan denk ik, oh arme stakkers echt, in die aquariumpjes. En dan viel ik me vrij en dan viel ik me heerlijk. Jertiets wien het man die de motorvrouw domineren, Joeterdij is het oors. Zij is zelfs de voorzitter van de club een vrouw. Alleen nog de spiegel van de motor broekt ze oors. Nou, ze zitten er natuurlijk voor het verkeer, maar soms bij een stoplicht pleeg ik de automobilisten wel eens even aan de stift mijn lippen. Oude foto's, bekers en een heel soort papierwerk. Het gaat alle jaar in de kloes. Deze medaille van oprichter Leendert Johannes de Vos herinnert aan de eerste motor overstijre tocht. Hij had in 2012 al een keer meedingen aan de overstijre tocht die organiseren we door de ANWB. Ja, die tocht dat weer net zo'n succes voor hem. Hij is toen uitgevallen. En ik denk dat ik mij de reden wist had dat hij 2 jaar later de club oprichten had. Om zo nog weer zelfs de Alverstedentocht organiseren te kennen en hem ik nog weer uitrieden te kennen. Wat gaat er nou krijg gebeuren met al die spullen die hier in het archief verdwijnen? Nou ja, ze verdwijnen in het archief, maar we hopen dat het materiaal weer vaak van voortlucht komt. En dat mensen daar onderzoek in doen. Een pad van de motorskiertnis wordt digitaliseerd en online voor elk beschikbaar maken. De motorclub viert zijn 100-jarig jubileum in september nog maar een grote toertocht.